Wat is jouw tip, zeg maar, om mensen meer in hun creatie te zetten? Dus bijvoorbeeld heel concreet ondernemen. Nou ja, je kan niet. Kijk, je bent altijd al mega in je creatie. Alleen het verschil zit in, ben je onbewust aan het creëren of bewust. Ja. Dus mijn tip is om. Om dus eigenlijk volgens datzelfde principe, als je gaat ondernemen, of je komt in beweging, of je hebt een plan en je wilt dat doen, eigenlijk dezelfde vraag, van waaruit kom je? En dus eigenlijk, je maakt een soort tussenstap en je gaat gewoon dat fantastische idee wat je hebt, ik kan gewoon een visualisatie doen eigenlijk, weet je wel. Dus je gaat daar gewoon mee verbinden, want dat is natuurlijk ook hoe het vaak ontstaat voor mensen, een beeld, een droom of iets. En dan, op het moment dat je dat visualiseert, ben je dus verbonden met de energie van die creatie. En dus ook de energie die jij daarin stopt vanuit die creatie. Dus als je dan opeens bewust wordt van, oh, ik wil dit, want ik ben onwijs bang. Ik wil heel succesvol zijn, want ik heb behoefte aan overvloed. Maar als dat voortkomt vanuit een soort enorm gevoel van schaarste, dan is dat, weet je, die overtuiging van schaarste komt allemaal in die creatie. Daarom is dat zo moeizaam voor mensen. Ja, dus dat is weer die... Ja, dat stop je erin. Die beweging van die energie, dat achter. Ja. Terwijl op het moment dat je connect met een soort visie van welvaart en overvloed, en je merkt allemaal zo, ik heb daar best wel issues mee. En je lost dat op in jezelf, en dat doe je dus door dat gewoon waar te nemen en te laten zijn. Ja. Speelt dat verzet, of die overtuiging over armoede, speelt het niet langer een rol in de creatie. En dan kan het dus niet anders dan dat je overvloed ervaart, want het is alleen maar overvloed. Ja. Alleen de enige reden waarom jij het niet ervaart, is omdat je nog in de weg zit daarvan. That's all. Ja, dus want dit beeld heb jij gezien en zo ervaren, dus dit is het. Ja. Punt. Dat ben jij dan op dat moment. Maar dat is dus dat onbewuste stuk ook in die rugzak, die dat mede creëert. Ja. Mooi. Dus dat, weet je, het is een hele directe, maar het gaat uiteindelijk natuurlijk altijd over jezelf. Ja. Ik geloof ook dat veel mensen in de lezing die je 2 weken geleden gegeven hebt, of in masterclass, dat ik geloof dat er heel veel mensen... Oké, dat hadden. Ja, het is een beetje no escape ook gevoel. Of je haakt aan, of het is zo confronterend. Ja. En zo confronterend dat het dan... Maar dat heeft dus met die timing te maken. En dat is ook eigenlijk helemaal prima. Weet je wel? Want dat zaadje is geplant. Maar of het is gewoon too much, weet je, of te confronterend, dat je ergens voelt van, als ik dit pad ga en ik ga dus kijken wat er in die rugzak zit en daar kom ik een berg met ellende tegen en ik voel nu niet de veiligheid om dat te doen, dan you don't go there. Nee. Dus of je vraagt hulp, omdat je voelt dat daar het in de groei in zit, of je hebt zoiets van, ik parkeer het even, maar goed, dat gaat natuurlijk niet weg. Nee. En de andere groep zijn de mensen die daardoor aangeraakt worden en die dus wel die timing en die readiness hebben, die zitten van, weet je wel. Ja. This makes sense. Ja. Omdat je voelt dat als je dat pad gaat, dat leidt tot individuele vrijheid. Dat is eigenlijk gewoon waar het over gaat. Je bevrijdt jezelf van alle belemmeringen. En daardoor kan het niet anders zijn dan dat je gewoon al die vrijheid in jezelf terugziet. In de werkelijkheid die je om je heen creëert. In alles. Ja. Vrije mensen, free flow in business, in financiën, in gezondheid. Dus dat is een... Het is wel echt de moeite waard om op die manier in jezelf te investeren. Maar het is ook een beetje spannend. Ja. Er is ook moed voor nodig, op een gekke manier. Heel veel moed. Ja. Ja, daarom is het zo fijn. Dat is ook heel de diepte van jezelf. Als je je gaat echt... het is ook spannend. Maar dat is ook maar even van compassie. Dus dan is het ook zo fijn als mensen dat samen doen. Bijvoorbeeld stellen leren, of je doet het in je gezin, weet je wel. Of je doet het met een vriend of een vriendin. Is dat compassie is universeel uitwisselbaar. Dus het maakt niet uit wie compassie is voor jouw rugzak. Dat denken mensen vaak van, ik ben een heel leven lang ben ik dingen bezig geweest. Ik ben al 20 jaar, loop ik hiermee rond en moet ik nog 20 jaar iets doen om daarvan af te komen. Maar het is gewoon overtuiging. Ja. Want wat het nodig heeft, of wat het eigenlijk wil of vraagt of verlangt, is dat er eindelijk iemand is waar het gewoon erkend wordt van, er zit gewoon ook verdriet in die rugzak. Ja. Dus stel dat ik dat in mijn rugzak heb zitten en jij bent hier met mij. Jij bent echt werkelijk beschikbaar voor dat verdriet. Jouw compassie is volledig daarvoor. Ja. Dan beweegt die spanning van mij naar jou. En jij ontlaat dat via jouw hart. Ja. En ga ik dan huilen? Of? Kan. Maar het kan ook zijn dat je het doet. Een soort shift waar... Of er gebeurt niks. Omdat het binnen je comfortzone past. Want binnen je comfortzone ben je altijd al aan het clear. Want daar past alles al in. Ja. Daar ben je al de hele dag informatie aan het oppikken. En gewoon...
Dat is geen verzet. Verwerken. Ja, maar dat gaat automatisch. Ja. Niet omdat je het aan het bewust iets mee moet doen, maar nee. Je zenuwstelsel speelt daar een rol in. Dus je lichaam moet de spanning, zeg maar, processen, dat doet je zenuwstelsel. Maar tot de mate waarin je al compassie bent, help je elkaar dus de hele tijd. Ja, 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 ja. Dus hoe meer mensen investeren in hun eigen compassie, dus zichzelf ruimtelijker, transparanter, meer beschikbaar maken, hoe meer ze dat ook zijn voor hun directe omgeving. En dat voelen mensen. Dus wat jij net zei over dat iemand met een verhaal loopt met een hoop spanning. Die persoon is altijd bezig om zijn of haar omgeving te scannen. Van, oh, is er iemand beschikbaar voor mij die mij misschien kan omarmen? Dat is feitelijk wat iedereen wil. Zie mij. Ja. Zie mijn pijn, zie mijn verdriet. Maar omdat de meeste mensen een volle rugzak hebben, zijn ze niet beschikbaar voor zichzelf, maar ook niet voor een ander. Dus je staat eigenlijk zo, oh, sorry, mijn rugzak is vol, ik heb geen ruimte voor jou. Ja. Terwijl als je die ruimte bent, pik je die informatie op, maar er is geen verzet. Ja, ja. Omdat je het werk al in jezelf hebt gedaan. Ja. Je bent die ruimte al geworden. En dus is die ontlading voor een ander moeiteloos. Ja.